Ondanks 20 jaar werk en 140 miljoen euro aan maatregelen blijft de natuur in de Westerschelde maar verslechteren. Als je het op systeemniveau kijkt, dan verandert er nog niet zo heel veel. En zijn we al 20 jaar bezig met allerlei maatregelen. Maar op het geheel zie je dat nog niet terug. En verder in deze Zeeland nu. Onderzoek naar middeleeuws kasteel. En speciale sportclub zoekt nieuwe leden. Goedenavond. Eenzijdige natuur, slikken die in hoog tempo veranderen in schorren en een vaargeul waar het water te snel doorheen stroomt. De Westerschelde lijkt er slecht voor te staan. Extra zorgelijk omdat er de laatste decennia veel geld is uitgegeven om de natuur in het gebied juist te verbeteren. Er is 20 jaar gewerkt aan het herstel van de Westerschelde en er is 140 miljoen aan uitgegeven. Maar nog altijd zien wetenschappers dat de rivier achteruit gaat. Het zijn onaangename feiten voor de provincie Zeeland. Wat we dus zien gebeuren is dat eigenlijk de hoge delen die worden steeds hoger. En daarom komen daar dus die planten op. Dus je krijgt minder variatie in de bodem. Die variatie heb je nodig voor bijvoorbeeld visjes of garnaaltjes om daar lekker te kunnen zitten. Dan gaat het hele ecosysteem langzaamaan achteruit. Zorgelijk? Ik vind van wel, ja. Overal in de Westerschelde zien wetenschappers hetzelfde. Het slik hoogt zo snel op dat plantjes opschieten en schorren vormen. En zo verdwijnen de slikken. Dus dit gebied hier zo voor is langzaamaan omhoog aan het komen. Ecoloog Sander Wijnhoven is bodemspecialist. Ook hij ziet de achteruitgang. Je kunt in ieder geval zeggen dat de fauna die erop zit zeer eenzijdig is. Hè? Dat je maar een paar soorten hebt die je overal ziet en alles domineren. En dat is dan natuurlijk geen goed teken. Dus dat betekent ook dat er maar voedsel is voor bepaalde soorten. Die je dan overal ziet, zoals bijvoorbeeld hier wel de bergeend. Maar allerlei steltlopers zie je niet. Oorzaak is het steeds sneller stromende water. Door de dijken die we hebben aangelegd zit het eigenlijk in een, je zou kunnen zeggen, in een krappe huid. En aan de andere kant is het systeem flink verdiept om de schepen naar Antwerpen en naar Gent toegang te geven. En daardoor is het systeem steeds sneller gaan stromen. Maar zijn de ondiepe gebieden langzaam in de geulen verdwenen. Lage delen verdwijnen, hoge delen worden steeds hoger. Het is overal het geval. Om de stroming af te remmen moet de Westerschelde meer ruimte krijgen. En daarom is er ontpolderd bij de Hedwiegepolder en bij Perkpolder. In de eerste gebieden zien we hoe het zich kan ontwikkelen. Maar het zijn hele kleine stapjes. Er zal eigenlijk veel meer moeten gebeuren. Als het gaat om meer de ruimte geven, waardoor de condities voor de natuur beter worden, daar hebben we dus nog flinke stappen te maken. Daar hebben we een paar honderd hectare nu voor elkaar, maar eigenlijk hebben we een paar duizend hectare nodig om dat voor elkaar te krijgen. Als je het op systeemniveau kijkt, dan verandert er nog niet zo heel veel. En zijn we al 20 jaar bezig met allerlei maatregelen. Maar op het geheel zie je dat nog niet terug. En daarom zijn de gesprekken over herstel van de Westerschelde met alle partijen en met Vlaanderen opnieuw gestart. De Zeeuwse Milieufederatie zit opnieuw aan de onderhandelingstafel. Toen zeiden we al, er moet heel veel gebeuren voor de Westerschelde om bijvoorbeeld die instandhoudingsdoelen te halen. Ja, en eigenlijk staat dat nog steeds. En dat is natuurlijk gewoon, dus aan de visie verandert niks, maar wel dat we nog steeds hard aan het werk moeten. Eigenlijk ligt dezelfde vraag nog steeds op tafel. Dat is het. Aan een nieuwe ronde discussies valt niet te ontkomen. Niemand heeft er meer zin in. Maar de Westerschelde gaat achteruit. En de opgave voor natuurherstel, die is er nog steeds. Ambulance en brandweer rukten vanochtend in alle vroegte uit toen bij Gapingen bij de Eendekotsweg een auto op zijn kop in de sloot werd gevonden. Het was de vraag of er nog slachtoffers in de auto zaten, maar dat bleek niet het geval. Nadat de auto uit het water was getakeld, werd de Poolse eigenaar opgespoord aan de hand van het kenteken. En die verklaarde dat hij met zijn auto over de kop was geslagen en in de sloot terecht was gekomen, maar dat hij de auto ongedeerd had kunnen verlaten.
In de haven van Zierikzee hebben politie en marechaussee 6 Albanezen van een zeilschip gehaald. Dat gebeurde gisteravond na een tip dat de groep geen verblijfsvergunning zou hebben. In totaal zaten er 15 mensen aan boord, maar 9 personen sloegen op de vlucht. En naar deze 9 is nog gezocht, maar ze zijn niet gevonden. De 6 aangehouden mensen bleken inderdaad geen verblijfsvergunning te hebben en zijn vastgezet door de marechaussee. Het landbouwwerktuig van boer Piet Flikweert liep in 2014 ineens vast op iets hards, midden op zijn akker bij Nieuwerkerk. Het bleken oude bakstenen te zijn en hij meldde de vondst bij Erfgoed Zeeland. En vandaag, ruim 10 jaar later, wordt de akker onderzocht op sporen van een middeleeuws kasteel. Boer Piet vertelt ons over het moment waarop hij de bakstenen vond. Want wat voor dag was dat eigenlijk? Ja, een normale dag natuurlijk. De graafmachine die ging daar gewoon doorheen. Want die stenen die zijn niet zo hard als de tegenwoordige straatstenen. De bakstenen komen uit de 13e eeuw. Maar verder weten de archeologen ruim 10 jaar later nog altijd erg weinig. Het enige wat we wel weten is dat een bakstenen gebouw uit de 13e eeuw, dat was niet zomaar een boerderij of een woning. Dan was er toch wel iets bijzonders aan de hand. Dus dat zal een kasteel geweest zijn. Vandaag werd gestart met het onderzoek en werd met speciale apparatuur een foto gemaakt van het gebied. Is het een beetje te vergelijken met een röntgenfoto dan? Het is een röntgenfoto, alleen een röntgenfoto die praat over millimeters, hè, dat ding in je hoofd en dat bordje. Het is ongeveer hetzelfde, maar dan heb je toch wat grotere schaal. Maar ik kan hier wel grote grachten en muurwerk en dat soort zaken onderscheiden. Hoe bijzonder is het? Hoe zou het zijn als het een kasteel is? Op zich zijn er wel best wel wat kastelen gebouwd hier op Schouwen-Duiveland. Maar ze zijn eigenlijk nooit zo heel goed onderzocht. Dat onderzoek gaat nu dus wel grondig gebeuren. Maar wat er ook gevonden wordt, boer Piet blijft zijn land verbouwen. En is het dat niet gek dat u dan aardappelen teelt boven een kasteel? Ja, het is een bijzonder iets natuurlijk, maar daar kan je niet bij stil blijven staan. Op 27 en 29 oktober gaat het onderzoek verder. Voormalig sterrenchef Thijs Meliefste uit Wolvarsdijk heeft een nieuwe baan. Nadat hij zijn restaurant in Wolvarsdijk sloot, krijgt hij nu de leiding over alle restaurants die verbonden zijn aan festivalorganisatie Tomorrowland. Meliefste gaat daar de wereldwijde foodstrategie leiden. Eerder ontwikkelde Meliefste al menus voor het Tomorrowland restaurant in het Belgische Boom. Om het steeds drukkere verkeer bij Zierikzee in goede banen te leiden, werkt de gemeente aan een groot plan dat zo'n 50 miljoen euro kost. De grootste problemen zijn nu bij de rotonde bij het grote busstation, bij de Nobelpoort. Deze rotonde gaat door het Rijk aangepakt worden en ook komen er onder meer fietstunnels bij de rotondes bij het gemeentehuis. En daarnaast is het de bedoeling dat de wijk Poort Ambacht een snelle aansluiting op de N59 krijgt. Een sportvereniging speciaal voor hart- en vaatpatiënten. Geen gek idee. Als je bedenkt dat er in Nederland momenteel zo'n 1,7 miljoen mensen met een hart- of vaatziekte leven. Maar toch lijkt de animo voor zo'n sportclub steeds kleiner te worden, merken ze bij sportvereniging Cordiaal 85 in Middelburg. Het 40-jarig bestaan krijgt daardoor een heel ander tintje. Hoe lang bent u al lid bij deze vereniging? Ik ben al 32 jaar lid van de vereniging. Ik ben al lid 17 jaar. Ik denk iets van 3 jaar. Denk 1,5 jaar ongeveer. 15 jaar. En daar zit precies het probleem. De huidige leden worden steeds ouder en nieuwe leden blijven uit. Dit jaar bestaat de vereniging 40 jaar, maar reden voor een feestje is het niet. Nee, we hebben op het ogenblik nog iets van tegen de 20 sportende leden. En zoals jullie de beelden hebben gezien, zijn ze niet allemaal de jongste meer. Dus ja, hoe lang gaat dit nog door? En wat betekent dat voor jullie vereniging? Het einde. Oké, en stoppen maar. We schuiven weer 1 nummertje op. 1,5 jaar geleden besloten de leden de schouders eronder te zetten. Tijd voor actie. Ze zijn een promotiecampagne gestart, maar dat levert nog weinig op. En we hebben via de gemeente alle healthchecks afgelopen 24 en 25 hebben we bezocht. En iets van 800 mensen aangesproken. En dat was een beetje jammer, daar heb ik geen reacties op gekregen. Het was allemaal een leuke reactie op dat moment, maar er is geen sporter bijgekomen.
lijkt wel of er geen sporters meer zijn, of hartpatiënten meer zijn. En dat klopt niet. Zeeland staat in de middenmoot van mensen die overlijden vanwege hart- en vaatziekten. Voor extra hulp klopt de Cordiaal 85 ook aan bij de gemeente Middelburg. De vereniging kreeg extra geld uit het ontwikkelingsfonds. Het is vaak de vraag die we horen als ze bij ons komen van kunnen jullie ons helpen, want we komen zelf niet meer aan dit soort dingen toe. We hebben de financiële middelen niet voor. Nou ja, in dit 40-jarig jubileumjaar vonden we het een goed idee om ze echt gewoon te helpen. Dus ze gaan nu ook weer wat extra activiteiten ontplooien. Dat doen ze samen met onze beweeggroep in Middelburg en laten we hopen dat dat dan ook weer wat leden oplevert. En de toekomstbestendigheid van de vereniging daarmee weer voor een paar jaar gerealiseerd wordt. Dus. En een tikje. Alsof dat je tennis aan het spelen bent. De vereniging hoopt dat dit een zetje in de rug is en dat ze dit jaar kunnen genieten van een 40-jarig jubileum. En dat er nog heel veel jaartjes bij komen. Je bent bezig met elkaar, je doet je oefeningen, je doet je sporten, je doet van alles wat eigenlijk een beetje wat gezond maakt eigenlijk. Dat is wat mij over de drempel heeft gehaald om hier te komen in het begin. Want ik had geen vertrouwen meer in mijn lichaam. En hier is BHV en we hebben een eigen AED, dus ja, dat was echt wel een stukje vertrouwen wat het me gaf. Als je op de bank blijft zitten, dan word je er echt niet beter van als hartpatiënt. Een hartpatiënt wil niet zeggen dat je afgeschreven bent. We proberen juist dat er even voor gaan en dat hij toch weer deel kan nemen aan de maatschappij als het ware. Maar het mag sprongetjes, hè? En de bips gaat naar beneden toe, hè? Oeh. Heel af en toe zagen we vandaag een zonnetje in Zeeland. Maar in de loop van de middag kwamen er een paar stevige buien de provincie binnendrijven. En ook vanavond en vannacht is er regen en ook wel wat onweer. Buien zijn er ook de rest van de week. En er staat op sommige dagen ook nog eens een stevige wind. En wie in Rotterdam naar een thuiswedstrijd van Sparta gaat en daar iets te drinken koopt, die krijgt misschien deze beker met Dennis en Gerard de Nooijer erop. Supporters mochten kiezen welke spelers ze op de plastic bekers in het stadion wilden. En de Zeeuwse voetbaltweeling die heeft gewonnen. Lees er meer over op onze site en in de app. En tot zover deze Zeeland Nu nog een hele fijne maandagavond. En tot morgen.